Welkom bij de kennisclip van bron naar schrijven. Hoe hou je overzicht over alle bronnen die je hebt geraadpleegd? Wat kan je nu precies met al die informatie en wanneer begin je nou met schrijven? In deze kennisclip leg ik in 7 stappen uit hoe je komt van bron tot schrijven. Stap 1 is het opstellen van een schrijfplan. Een schrijfplan stel je op voordat je begint met het onderzoek, want dit vormt de blauwdruk van je scriptie of je paper. Een schrijfplan geeft houvast tijdens het zoeken en analyseren van bronnen en tijdens het schrijfproces. In een schrijfplan beschrijf je de aanleiding en relevantie van je onderzoek, je onderzoeksvragen, de onderzoeksmethode en een voorlopige paragraaf of hoofdstukindeling. Heb je hier nog hulp bij nodig? Kijk dan ook eens naar onze andere kennisclips. Stap 2 in de tocht van bron naar schrijven is om de voorlopige hoofdstuk- of paragraafindeling verder uit te werken. Probeer per hoofdstuk of paragraaf alvast een ruwe schets te maken van de inhoud. Wat wil je waar behandelen en welke informatie heb je hiervoor nodig? Je deelvragen kunnen hierbij helpen. Je deelvragen bepalen namelijk welke stappen je moet zetten om tot beantwoording van een centrale onderzoeksvraag te komen. Denk daarnaast ook goed na over het verhaal dat je wilt vertellen. Weet je al hoe je verhaal begint en hoe je verhaal eindigt? Stap 3 is het analyseren van de gevonden bronnen. Onderzoek de bronnen eerst de betrouwbaarheid. Wie is de auteur en waar komt de bron vandaan? Lees de gevonden bronnen vervolgens kritisch en noteer de belangrijkste elementen. Wat is de kern van de relevante jurisprudentie en de parlementaire geschiedenis? Wat zijn de belangrijkste bevindingen van andere onderzoekers op dit terrein? En wat zijn de standpunten of de hoofdgedachten in boeken en artikelen die je hebt gelezen? Bij het lezen en analyseren van de bronnen ben je dus meteen aan het schrijven. Stap 4 is vervolgens het categoriseren van de bronnen. Je uitgewerkte inhoudsopgave helpt je bij het verwerken van je bronnen, omdat je nu kunt nagaan in welk hoofdstuk of welke paragraaf de betreffende bron aan bod zou moeten komen. Als je bijvoorbeeld in paragraaf 2 van hoofdstuk 2 de totstandkoming van een wetsartikel behandelt, dan weet je dat daar de informatie uit de parlementaire geschiedenis moet komen. Op deze manier categoriseer je bronnen en staan ze meteen op de goede plek. Nu je de bronnen hebt geanalyseerd en gecategoriseerd, is het zaak om de opgedane kennis te vergelijken en op volledigheid te controleren. Dit is stap 5. Vergelijk de bevindingen uit de verschillende bronnen om samenhang of tegenstrijdigheden te identificeren. Onderzoek vervolgens ook of er nog leemtes zitten in de kennis die je nodig hebt om je onderzoeksvragen te beantwoorden. Probeer die leemtes op te vullen als die er zijn. Als het goed is, moet het in deze stap ook al lukken om voorlopige antwoorden te formuleren op de deelvragen. In stap 6 verbinden we vervolgens de geschreven teksten aan elkaar. Je hebt de bronnen geanalyseerd, geëvalueerd en met elkaar vergeleken en je hebt ze op de goede plek gezet. Het is nu zaak om de teksten verder uit te schrijven en logisch aan elkaar te verbinden. Zorg dat er een duidelijke rode draad in je verhaal zit. De laatste stap is tot slot het herschrijven en schrappen. Neem de tijd om je werk te herschrijven en om de samenhang, structuur en helderheid te verbeteren. Dit betekent ook dat je teksten moet schrappen. De belangrijkste tip hierbij is: deel niet alles wat je weet, maar selecteer zorgvuldig wat relevant is voor het doel van je scriptie of paper. Plan ook tijd om je scriptie of paper weg te leggen. De eerste versie van je stuk is bijna nooit de beste versie. Leg je tekst gewoon eens weg en bekijk deze pas weer na een paar dagen. Tijdens het uitvoeren van deze 7 stappen is het daarnaast van belang dat je de voetnoten en de literatuurlijst van begin af aan bijhoudt. Zodra je een bron hebt verwerkt, plaats je een voetnoot. Dit is de verantwoording van je werk. Elk brokje informatie, ieder argument en elke conclusie die afkomstig is van een ander, dient in een voetnoot verantwoord te worden. De bron die je in een voetnoot opneemt, voeg je dan ook gelijk toe aan je literatuurlijst. En als je deze 7 stappen volgt en je houdt je bronnen van meet af aan goed bij, dan heb jij een gestructureerde aanpak bij het schrijven van je paper of scriptie. Wij wensen je heel veel succes bij dit proces en vergeet ook niet om onze andere kennisclips te bekijken over het doen van onderzoek.